Maar eerst naar het water, naar heel veel water. Terug naar de zomer van 2021, toen hevige regenval beken en rivieren liet overstromen. Dat gebeurde ook bij de Lus van Linne, een natuurgebied waar de Maas een enorme bocht maakt. En een gebied dat nog steeds verder ontwikkeld wordt. Limburg herinnert zich toch wel het hoogwater van 2021. Ook hier stond het water erg hoog. Ik stond bijvoorbeeld waarschijnlijk tot hier onder water. Hier, dat is de Lus van Linne. In Natuur en Zo vandaag blikken we even terug. Hoe was het toen? Welke gevaren waren er? En we kijken ook vooruit. Wat heeft het opgeleverd? Want dat is de natuur, hè? Die past zich aan. De Lus van Linne, hoe speciaal is deze lus, Jos? Och, de Lus van Linne, daar is zoveel over te vertellen. In 2014 zijn we daar eigenaar van geworden en daarna zijn wij daar begonnen met natuur te ontwikkelen. Ja. En Arjan, jij zegt het is ongekend, want Nederland kent verder geen lus, hè? Nee, nou, dit is een enorme bocht in de Maas. En ik ken geen enkele situatie in Nederland waar zo'n scherpe bocht in een rivier ligt. En dat maakt hem natuurlijk uniek. Dus wij hebben hier 200 hectare unieke natuur die nog in ontwikkeling is. Nu ligt het vrij vredig. Hè? Het was vorige zomer toch iets anders, hè? Ja, half juli. Toen hebben we natuurlijk een enorm zomerhoogwater gehad. Dat is op zich al uniek. En toen lag eigenlijk de hele lus onder water. Wij hebben toen de nodige zorgen gekend. Het vee hebben wij toen niet weg kunnen krijgen vanwege het snelle opkomende water en het niet verwachte water. En de paarden en de koeien hebben letterlijk en figuurlijk tot in hun buik in het water gestaan. Kijk eens wat hier die Maas gedaan heeft. Die is hier van de zijkant binnen komen stromen, al met een hele lage hoeveelheid kubus. En dan worden hier, de lus wordt hier in verschillende delen opgesplitst. Ja. En onze koeien en onze paarden stonden aan de rechterkant. Daar zitten hoogwaterplekken in. Maar die vonden ze niet of die wilden ze niet vinden. En we kregen in het begin van die week hoogwaterberichtgeving. En die berichtgeving die werd alleen maar bijgesteld tot meer dan 3000 kub. En dan weten wij dat wij niet meer bij die koeien konden komen en alleen maar konden wachten wat die beesten gingen doen. Koeien en paarden hebben zich toen toch op een heel klein plekje, op een vrij hoge plek kunnen samenpakken. Daar hebben ze letterlijk en figuurlijk tot dan in de buik, zeg maar, in het water gestaan. Maar voordat het zomer was, want het water was niet zo koud. En dat hebben ze overleefd. Ze hebben kunnen blijven eten. Ze zijn super gezond. En dat is gelukkig goed gegaan. Maar wat hebben wij geleerd? De Maas die laat zich niet temmen. Als je ziet wat hier aan de gaten gespoeld zijn en dat wij denken dat we dat weer met een graafmachine dicht kunnen duwen en een week later na een hoog water ligt het weer helemaal open, dan leer je een ding dat die Maas die komt terug op plekken waar we hem dan op dat moment liever niet hebben. En die koe en dat paard, dat hebben wij er neergezet. Dus wij voelen ons daar verantwoordelijk voor. En dat is de reden dat wij nu besluiten om die koeien en de paarden op de Lus van Linne niet meer het hele jaar rond over het hele gebied te laten lopen. Wel op een deel ervan. Als we dan op een gegeven moment alles weer terug in een rustig niveau hebben zitten, dan zie je dat hier enorm veel rommel afgezet is. Heel veel plastics. Het hangt overal in de bomen. Het zijn allemaal kerstbomen en in een periode dat het eigenlijk geen kerstmis is. Nee. Dat vuil dat zal binnenkort hopelijk ook weer geruimd gaan worden. We hebben heel veel partijen in de buurt die ons daarin in zullen gaan helpen. Dat kan een handbalvereniging, een zaalvoetbalvereniging en dat kan een school zijn. Heel veel partijen hebben zin, gelukkig nog steeds, om ons te helpen. Daar zijn we ook heel erg dankbaar voor. Veel helpende handen dus om het afval op te ruimen dat door het hoogwater is aangespoeld. Het water zorgde niet alleen voor troep in bomen en struiken, ook voor een verandering van het landschap. Straks meer daarover.